Zo, hallo allemaal. Welkom weer bij een nieuwe Feyenoord video. We gaan weer Eredivisie spelen tegen Roda uit. We spelen gewoon met de sterkste opstelling in mijn ogen. Dus dat moet helemaal goed gaan komen. Al is dat in het spel wat vanzelfsprekender dan in het echt. Wat een drama. Ik zal er verder maar niet te veel over vertellen. Want iedereen weet dat als het goed is wel. Oh, Elia. Lekker jongen. Goed bezig. Oh, dat ging maar net goed. Schiet me net te binnen. Groot nieuws natuurlijk vandaag met Feyenoord. Dik advocaat. Wordt adviseur. Ik moet niet gekker worden. De man met ervaring. Ik dacht dat ze daar Jan Wouters aan het begin van het seizoen voor hadden aangetrokken. Maar goed. Het zal wel aan mij liggen. Er moet er nog één bij komen. Mag hopen dat het helpt. Hier gaat het in ieder geval een stuk beter. Hoppatee, 1-0. Is dat Amin? Lijkt er wel op, hè? Goed afgerond, hoor. En gewoon weer een jeugdspeler die scoort. Vorige wedstrijd natuurlijk al Koppers. Die scoorde. En nu hebben we gewoon Amin die al de doelpunten begint te maken. Dat is een goede speler. Ik denk dat het wel eentje gaat worden. Oh, wat een ruimte. Alleen een slechte paas. En gewoon langs, hè, met zo'n rare schuimwegen. Oei, oei, oei. Waarom schieten jullie niet? Ga je me nu echt geel geven hiervoor? Waarom? Krijg ik hier geheel voor, omdat hij een schop in mijn buik geeft? Echt, wat? Kut, scheidsrechter. Maar goed. Oh, net te laat. Zo zonde, zo zonde. Hij schiet hem er zo mooi in ook nog. Nou ja, buitenspel, ik zag het al. Net niet goed. Goed bezig aan Bolo. Waarom werd dat schot geblokt? Ik had niet echt het idee dat hij in de baan van het schot stond. Maar goed. Het zal mij gelegen hebben. Lekker verdedigd. Ook mag zo doorlopen. Ja, kutschot. Wel weer gevaarlijk. En Bolo is goed bezig. Net als Amin is ook goed bezig. Hier is hij weer. Duikt hij lekker diepte in. Nou, ingooi, jammer. Net geen corner. Nou, gooi hem er maar in, Elia. Oh, jammer. Niet verwacht dat hij nog tot koppen toe zou komen, maar het lukt het toch nog. Jammer. Daar konden we net niet meer bij. Ah, wat een kutpaas, jongen. Pak hem dan. Elia. Doe wat, gek. Trouwens ook mijn selectie voor het Nederlands elftal moet binnenkort bekend worden. Dus de eerste wedstrijd daarmee zit er ook aan te komen. Lopen, Elia, je bent toch snel. Geef eens een goede voorzet. Ja, ja, lekker hoor. Wat een voorzet. Een kuitje, ja. Die kan natuurlijk wel koppen. Goeie voorzet, Elia.
Oeps, sorry. Weer geel natuurlijk. Yep. Allebei mijn spitsen geel. Kuit, wat doe je op rechts? Ja, weer buitenspel. Blijf buitenspel. Oh jee. Nou, laat hem schieten. Zo. Trap mijn speler even omver, joh. Kutgozer. Oh, Vermeer, wat was dat dan, jongen? Oh, is dit echt rood? Nee, hè? Ook geel, nou. Nou, niet alleen het shirt van Roda is geel deze wedstrijd. Oh, oh, oh. Nou, Vermeer, kom op. Schiet hem in zijn voeten. Waar is mijn rechtsacht? Wat zat hij daar helemaal te doen? Just in de aanval, jongen. Voorzet. En 3-0. Hoppatee. En Bolo scoort ook. Het is de wedstrijd van de voorzetten. En de kopballen. En de gele kaarten. Het is een rare wedstrijd. Nu dan. Zo dan. Ga erbij liggen, joh. En het is rust. En 3-0 voor. Ik zeg voorlopig even niks aan doen. Gewoon lekker doorspelen. Zo. Oh. Ik dacht echt dat hij erin ging. Ik denk, wat een aanval, joh. Gelijk vanaf de aftrap, maar hij ging er net niet in. Wat scheelt het? Kom op. Pak die bal. Oeh, netjes. En Bolo. Rennen, jongen. Sterk aan de bal. Hij heeft hem nog. Ja, penalty. Terecht. Geen kaart. Nee, tuurlijk niet. Die zijn alleen voor mij bestemd. Ik ga en Bolo hem gewoon zelf laten nemen. Kom op, jongen. Lekker hoor. Oh, onhoudbaar. In het dak van doel. Keeper er nooit bij. En zo is het 4-0. Netjes, jongens. Nou, Vinovic. Zoeken ze een leuke speler uit. Zit Juste als rechtshalf. Tielemans. Ah, die had er ook in gemogen, hoor. Buitenspel. Flauw. Even kijken. Ik ga even Amin wisselen. Goeie wedstrijd. Hij begint wat moe te worden. Zit Gustafsson er lekker in. Verder. Nee, Elias, wie moet daar dan neerzetten, joh? Staat Joep gewoon linkshalf. Maakt niet uit, kan die wel.
their passing. Juric. Well, he's got support here. Goed, Congolo. Lekker jongen. Sint Justin die staat rechts zelf, heb ik het idee. Volgens mij staan er wat spelers door elkaar. Kuit is het hier. Ik weet niet wat ik gedaan heb, maar. Nou, Kuit, hoppatee, 5-0. Dat gaat wel lekker zo. Hoppatee, lekker in Toekie. Kuit ook twee doelpuntjes. Oh, werd net nog aangeraakt. Echt, ik weet niet wat er met mijn opstelling aan de hand is. Wie is dit dan? Vujinovic staat achterin. Oh, goed blok, Vujinovic. Justin die staat rechts half. Kuit staat achter de spits of zo. Ik vind het raar. Dat mijn opstelling er net toch wel goed uitzag. Een rare instelling gedaan per ongeluk of zo. Serieus. Niet vasthouden of zo. Nou, ik weet niet wat we gaan doen, maar ze hadden zo door kunnen lopen. Maakt mij niet uit verder, maar. Ik heb toch ook al wat aardige kansen tegengekregen, maar om een of andere reden scoren ze toch niet. Nou, up naar voren maar. Ik heb het idee dat. Oh, daarom jongens. All out of attack. Daarom loopt iedereen zo raar waarschijnlijk. Ik weet niet waarom dat aanstaat, maar. Ik zeg weer wat raars gezegd. Hey, waarom sta je? Ben je geblesseerd, Verbeek? Van Beek eruit en Van de Heijden er maar in. Kijk, dan kan ik nu tenminste mijn bal ook weer gewoon kwijt. En staat Kuit gewoon weer op zijn normale positie. Nee, niet naar hem. Oh, leg hem terug. Dan had hij gewoon voluit kunnen halen. Gewoon er langs. Gustafsson, jongen. Sop, 6-0. Uit de rebound, gelukkig nog. Die had er anders toch echt wel in gemogen. Ja, ja. Roda is nergens. Het regent niet alleen gele kaarten, het regent ook nog eens doelpunten. Dat is toch hetgeen waar we het voor doen, of niet? En het is afgelopen. Oh, 6-0. Lekkere wedstrijd vond ik dit. Eens even kijken hoor.